De afgelopen 2 jaar is de Christus Koningkerk in Vrieheide door de gemeente Heerlen omgebouwd tot archiefdepot met kantoren, een studiezaal en vergaderzalen. Het gerenoveerde Rijksmonument wordt vanaf nu door het Historisch Centrum Limburg als archief gebruikt. Een mooie oplossing voor een gebouw waar Heerlen toch een beetje mee in de maag zat. Een beetje wel, ja, inderdaad. Ja. De kerk die hier stond, die was hevig in verval geraakt. Het dak was er bijna helemaal uitgekomen. Het was al lang natuurlijk aan de eredienst onttrokken. En toen is een jaar of 10, 15 geleden is het plan eigenlijk opgevat om dit gebouw een herbestemming te geven en er een hele nieuwe functie in te creëren. Het archief van de hele regio is ook voor de gewone burger te raadplegen. Wij bewaren historische informatie. Mensen die familiegeschiedenis willen onderzoeken, die de lokale geschiedenis willen onderzoeken, of het nou van Heerlen is, of van Brunsum, of van Voerendaal, die kunnen hier naartoe komen. Dus voor deze regio liggen hier allerlei documenten. Van de overheid, maar ook heel oud. Bijvoorbeeld van de bokkenrijders, de procesdossiers of de foto's, Tweede Wereldoorlog. Dat ligt nog heel dicht bij ons. Wat hier ligt is een enorme rijke schat aan historie. Het is het geheugen van deze regio. Het geheugen van deze regio ook niet voor nu alleen. Hè. Dat is ook voor toekomstige generaties. En daarin hebben wij een taak om dat te beheren en te bewaren voor toekomstige generaties. En op dit moment ook beschikbaar te stellen voor onderzoek, voor mensen die dingen willen weten, toe zijn aan een verbouwing. En dat is echt de maatschappelijke meerwaarde daarvan. Het archief bestaat uit meer dan een paar klappers met informatie. Doorspitten kan een tijdrovende hobby worden. We hebben 6,5 kilometer archief nu hier in de depots liggen. Dat is een enorme afstand. Dat kun je je bijna niet voorstellen als je dat naast elkaar moet leggen. Dat is een mooie wandeling op zondagmiddag. Maar we hebben ruimte voor 15 kilometer, dus er kan nog heel veel bij komen. De voormalige kerk heeft dus een herbestemming, maar dat had anders kunnen aflopen. Er zijn inderdaad een aantal stemmen geweest om het gebouw te slopen. Er is toen door inzet van de Kuiperstichting is er toch eigenlijk zeg maar, de monumentale status, de monumentale waarde van dit gebouw is op tafel gelegd. Na aanleiding daarvan heeft men toch gezocht naar een nieuwe functie voor dit gebouw. Kortom, allemaal blijde gezichten bij de gemeente en het Historisch Centrum Limburg. Het is een bijna energie-neutraal gebouw, zoals we dat noemen. Hè. Dus de hele elektriciteitsvoorziening, de hele warmtevoorziening wordt geregeld met warmtepompen en dergelijke. Ongelooflijk blij mee. Prachtig, mooi, open monument, veel glas. En ik heb mensen gesproken die dit nog kennen als kerk, die in deze wijk gewoond hebben of nog wonen. En die komen binnen en die zeggen, wat is het mooi geworden. Ja, hier staat een trotse directeur.